we met z'n allen naar een museum geweest. Dat we echt met het museum. En dan moest de school, want we moeten een werkstuk daarvan maken. En dat was eigenlijk best wel leuk. Ik was hier met een paar aan het kijken. En in het museum moesten we heel veel opdrachten doen. En dat was wel heel leuk. Omdat nee, mijn vriendje was er ook bij. En toen moesten we allemaal opdrachten doen. En dat was wel heel cool. Hadden we ook nog wat limonade en een oranje koek gekregen. En dat was dus wel cool en zo. En wij hadden wel heel veel vragen goed. En toen hadden we zo'n snoepje gekregen. Kijk maar. En dat was het zo'n beetje. Doei!